De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u, Christus. Op zekere dag stond Jezus aan de oever van het meer van Genezaret, terwijl de mensen op hem aandrongen om het woord Gods te horen. Hij zag nu 2 boten liggen aan de oever van het meer. De vissers waren eruit gegaan en spoelden hun netten. Hij stapte in een van de boten, die van Simon, en vroeg hem een eindje van wal te steken. Hij ging zitten en vanuit de boot vervolgde hij zijn onderricht aan het volk. Toen hij zijn toespraak had geëindigd, zei hij tot Simon: vaar nu naar het diepe en gooi uw netten uit voor de vangst. Simon antwoordde: meester, de hele nacht hebben we gezwoegd zonder iets te vangen. Maar op uw woord zal ik de netten uitgooien. Zij deden het en vingen zulk een massa vissen in hun netten dat deze dreigden te scheuren. Daarom wenkten ze hun maats in de andere boot om hen te komen helpen. Toen die gekomen waren, vulden ze beide boten tot zinkens toe. Bij het zien daarvan viel Simon Petrus Jezus te voet en hij zei: Heer, ga weg van mij, want ik ben een zondig mens. Ontzetting had zich van hem meester gemaakt en van allen die bij hem waren, vanwege de vangst die ze hadden gedaan. Zo verging het ook Jacobus en Johannes, de zonen van Zebedeus, die met Simon samenwerkten. Jezus echter sprak tot Simon: wees niet bevreesd. Voortaan zult ge mensen vangen. Zij brachten de boten aan land en lieten alles achter om hem te volgen. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. We kunnen het ons, denk ik, heel levendig voorstellen hoe die vissers zich gevoeld moeten hebben. De hele nacht gezwoegd, je gewaagd op dat meer, alle schrik, getrotseerd, je kapot gewerkt. En dan met niks, met lege netten thuiskomen. Dat herkennen we, denk ik. Je hebt zoveel gegeven, geïnvesteerd, je moeite gedaan. En wat levert het je op? Een leeg net. Top maar eens met je gezondheid. Of als je een lieve dierbare mist. Of zorg hebt om je kinderen of kleinkinderen. Of als het leven hele andere wegen inslaat dan gedacht en gedroomd. Dan bekruipt je dat mismoedige gevoel van lege netten met helemaal niks erin. Ook de kerk zou dat gevoel kunnen krijgen, af en toe belaagd en geplaagd door veel. Nou moeten we het evangelie natuurlijk nooit lezen in de trant van: ja, maar als Jezus komt, dan moet je eens kijken dadelijk. Het evangelie is nooit een krant met spectaculair nieuws of een handboek voor een succesvolle carrière of hoe je je omzet verdubbelt. Het is ook geen trucje. Wat eerst allemaal niet ging, zou nu in één keer dan wel gaan. Nee, het zijn geloofsverhalen. Geraakt door het leven. Wie is Jezus dan? Wie ben ik dan? En wat vraagt hij van mij? Petrus erkent: niet ik ben het centrum van de wereld, niet ik ben het middelpunt van mijn eigen bestaan, maar ik sta hier oog in oog met de levende God, die er voor mij al was, die er na mij zal zijn, mijn Heer en mijn Schepper, mijn bestemming en mijn voltooiing. Ga weg van mij, zegt hij, want ik ben maar een klein en zondig mens. Hij voelt aan, zoals we dat allemaal van tijd tot tijd zullen aanvoelen,
dat we eigenlijk toch maar bitter weinig beantwoorden aan wie we als mens zouden kunnen of moeten zijn, ondanks al onze menselijke beperktheden. Oog in oog met God, waar blijf je dan als mens? Maar nauwelijks op zijn knieën neergevallen, doet God hem opstaan, doet Jezus hem opstaan en neemt hij hem in zijn dienst. Jou, Petrus, jou heb ik nodig. Jezus nodigt Petrus uit om, met dat rare woord, mensenvisser te worden. Niet om zieltjes te winnen of mensen te strikken. Het evangelie is nooit bedoeld om mensen te vangen, maar juist om mensen te bevrijden. Want het mens hoort niet in het water, spartelend, dobberend, trappelend om boven te blijven. Een mens moet uit het kolkende water gevist worden en bevrijd worden uit al zijn verlorenheid. Een mens moet vaste grond krijgen onder zijn voet en hou vast om zinvol te kunnen leven. Petrus gooit op Jezus' woord alle trossen los. Hij verlaat de goed beschutte haven van zijn leven tot dan toe en komt van de kant af om uit te varen naar het diepst van zijn leven, om daar van Jezus te getuigen en alle mensen te doen delen in Jezus' verlossing en in het nieuwe leven dat hij heeft gebracht. Als u het zegt, Heer. Menselijkerwijs heeft het geen enkele zin. Maar hier is meer dan menselijkerwijs. Als u het zegt, Heer. Zelf geborgen in Jezus' reddende hand weet hij in de kracht van Jezus' geest voortaan velen bij God te brengen. Netten vol ving hij voor Jezus. En daarmee heeft zijn schamele leven een nieuwe zin, een diepe betekenis gekregen, een grote waarde, ja zelfs een heiligheid. Wat is er nog heilig op vandaag? Deze zondag, dit evangelie, nodigt ons uit om eerstens neer te knielen bij de ene, de ware, de heilige God, bij Jezus. Om vervolgens met hem op te staan en uit te gaan naar onszelf en naar elkaar, om ons leven en ons samenleven in Gods naam te heiligen. Amen.